15-minute long video coming your way. It's about to get crazy. Yo, we gaan het doen though. I moet entertaining wees. Yo, kops hier. Sien jy krijg laatst waarom ik sweat. En ik weet niet wat om te doen nie. Oeh. So soak. In your ways. Gaan soak smaak. Yo. Ja, dat is te lang guy man. 15 minuten. Is zeker. Ja. Ik weet niet wat om te praten nog niet, maar zo op aard zou ik schrijven, man. Ik was maar een comedian, that shit. Yo. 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 Ja, dan nemen. Wat ga ik zeggen, though? Shit. Ga mijn gedachten achter elkaar krijgen. Kom dan, Ricky. Ricky Tsen. Yo. 15 minuten. Zo. Ik heb schaars ideeën hoor, waar ga ik nou praten? Wij gaan goed dank man. En nou opkom. Hij 15 minuten net vannacht gaan. Ja. Oeh. Yo, is het zo? Pijn. Cool. Era, nou al 15 minuten is lang, guy.